Unabomber en kom erbij jongen. Dat klinkt heel Engels, maar doe best ook in het Fries. Ja, dat is een uitdaging voor mij om in het Fries te doen. Is het eerst dat je het live doet? Fries hoor, ja. Dus vergaas die vragen me en ik dacht van, nou ja, laten we het doen. Ik zou even naar Martijn. Kun je de muziek even starten, Martijn? Want we litten ondertussen ook even wat jaren van die muziek. Nou, hartstikke klassieke hip-hop, hè, dat we al je wel kennen. Maar doe maar eens, kijk, wij aan de oren draaien om die muziek. Hè? Ja, het is een beetje de Southside konten van trillpunk en neem het aan je maar op. Wie direct al in de jaren 90, zei ze maar. Maar ik had een hele achtergrond qua muziekstijl. Ik kom een keer te grindcore zien wij, neem het maar op. Hoe je de huddenklanken zit. Ja, punk shit en neem het aan je maar op. Vroeger wie het Hanekamp, het is nog wel een gekregen wat naar de kant op ging, maar de oude liefde roest niet, hè? Nee. Produceert alles zelf? Ja. Hast er nog iemand bij of doe je het echt alleen? Ik doe het nou echt alleen. Ik werk wel samen met mensen, maar gewoon een beetje autonoom werken. Wel lekker, hè? We litten ondertussen even een stukje jaren. Druk eens lang onder tracks. Ben dat enorme klussen of gaat het soms ook heel snel? Nou, dit is wel een aardige klus vanwege de tijd. Over een maandje hebben we mooi wat nummers in van de set. Dus ja, soms werken ze er wel mooi wat oeren nu. Ja. Ja, Maar dat Fries, leidt hij dat om daarmee te rappen? Ja, ik had er meer moeite mee als Engels en Nederlands, mag ik eerlijk wezen. Gewoon omdat het met wennen maakt, omdat het net vaker doet? Nee, ik doe het eigenlijk nooit, nee. Maar ja, het wordt op een of andere manier wel. Ja, want ik zou zitten, de taal op hemzelf, dat kind wel eens goed bij passen, denk ik. Ja, de woordenverbinding, het is wel een muzikale taal, ja, het Fries. Hoe lang een set dost maar, ben je? De set van nu is ongeveer, denk ik, 40 minuten. Dus, Gist met hem duetten doen of net? Ja, er zit een PB, ja. Nou, als het Safir is dat wat beter went is, kom maar met een duet met hem. Ja, is best, jongen. Wordt een beetje raar, hè? Duet en hip-hop. Ja, kom goed, jongen. Nou, we hadden muziek op, we laten even een stukje hier, oké? Heel prima. Dit is Unabomber, men je dus op iPop. Luister maar even mee. Die zitten ernaar, stier niet daarbij. Die swingen hoerij, nog steeds zeik van de Rijn van de oren. De nacht van de oren, de jacht pak in het rennen. Jimmy neem me commercieel geen rol, maar de engel van de DAOC. Maar soms let ik achter wie een BM. Mijn ziel is verrotten, dus leef me maar geen. Fuck me bestingen, snij me maar reed. Mijn liek in de sleet, leven verkeerd. Friesland prachtig, wacht maar tot het nacht is. Jasses, hondels in hondeltjes maken rondsmarig. Hier moest ik komen, dus de hassers op scherp. Niks is vertrouwd, dus soms gaat het fout. De ene omarmen, de oren wordt oud. Het maakt me burg, is het burg, al dat